Ik vond mij redelijk ontspannen ben, eigenlijk. Fitter dan dit weet ik gewoon net. Ik ben echt kliffen. Dus dat joeg eigenlijk toch wel een beetje druk op heel gek. Dan ben je dus heel goed en daar toch ik meer druk. Hier is het Epke Zonderland. Epke Zonderland. Toen ik naar de rekstok daar ran, toen werd ik nog even bewust van hoe relaxed en kalm ik hier. Dan is het op een gegeven moment als die oefening begint, dan gaat de knop om en dan gaat hij, eigenlijk als het goed is, die automatische piloot aan. Nu gaat hij komen, nu gaat het komen. Eerst de Cassina moet komen. Cassina, komt hij goed? Ja, hij heeft hem. En de Koolman, ook goed, met rechterarm opgevangen. Dat lukte heel goed. Ik hier eigenlijk die oefening zoals hier aan, zo hier ik hem eigenlijk in mijn holle voorbereid. Zo vloeiend, zo soepel. Ik hoefde nergens een correctie te jaan. Ja, wie van het begin tot het eind hier niet. En ja, dat is eigenlijk was worst. De Koolman, doet hij goed? Ja, en dan de Keylor. Ja, hij kan doorgaan. Ja, hij heeft twee combinaties gemaakt. Dat is fantastisch. Gaat hij nou door? Ja, dat doet hij ook. Dan nu nog de afsprong, de allesbeslissende afsprong, de Flying Dutchman. En hij staat! Epke Zonderland! Het is een verdomd goede oefening. En, ja, op dat moment ben ik heel erg blij ja, voor wat ik hier presteert. Maar dan ik denk de beste oefening van mijn hele carrière. Dus ja, dat is natuurlijk een fantastisch gevoel wat naar boven komt op dat moment. Hier in Doha een een wereldkampioen die voor de derde keer wereldkampioen is geworden. Super blij met mijn titel, maar ik super blij dat ik bij naar huis mocht. En dat ik die nacht al lekker de wekker vroeg hoor en weer het vliegtuig in. Daar ben ik wel blij van. Het is eindelijk weer een periode van dik 2 weken en het zit er eindelijk op. En ik heb de titel op zaak. Ja, fantastisch toch, dat ik wel lekker naar huis kan. Dus dat spelen zeker wel mij. Maar ik ben nu dus eerder blij van dat ik weer naar hun tak kom dan dat ik dacht van ja, jammer dat ze nou net binnen. Ik hier echt wel gewoon zin om uit de huis te gaan.